Hebben wij iemand aan de telefoon? Wij hebben iemand aan de telefoon. Namelijk? Namelijk Thomas Bedeau. Thomas, ja. Goedemiddag. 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 Dag. Live vanuit de Lokhal hang je aan de telefoon. Fijn dat we jou even kunnen bellen. Ons plan is dat we jou nog een keertje uitnodigen hier als tafelgast. Dan mag je een uur lang met ons mee kletsen over jezelf en over architectuur en over de wereld en over Tilburg en over alles. Maar we hebben je nu even gebeld omdat jij en jullie bureau, jullie zijn gewoon de beste architecten van Nederland geworden. Toch? Ja. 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 Hippie hoera. Nou, woensdag hebben we het gehoord. Het is een prijs die we hebben gekregen eigenlijk van onze collega's. Er zijn 5 bureaus waren genomineerd. En er mocht op gestemd worden door collega-architecten. Net zoiets als bij de voetballer van het jaar, maar dan bij de architecten. En de prijs is naar Tilburg gegaan. Ja. Dus al het landstedelijk geweld. Ja. En waarin onderscheiden jullie je nou van al die anderen? Nou, de 5 genomineerde bureaus hadden allemaal iets met duurzaamheid te maken. En bij ons bureau is dat misschien niet altijd zo heel erg duidelijk zichtbaar. Maar de duurzaamheid die wij als bureau gebruiken is eigenlijk de ambachtelijkheid die wij maken. En we maken tijdloze gebouwen die voor een hele lange duur heel goed blijven. En die op een gegeven moment zeg maar vintage worden. Mm-hmm. En dat is ook een duurzaamheid die vaak over het hoofd wordt gezien. Want mensen denken duurzaamheid met veel zonnepanelen en een warmtepomp. Maar als je iets maakt wat nu goed is en over 30 jaar nog steeds goed is, ja. Dat is ook waardevol. Maar Thomas, hebben jullie dan die prijs gewonnen omdat jullie een visie hebben op duurzaamheid met architectuur? Of is het echt een bepaald ontwerp en een plan wat ook echt uitgevoerd is en wat ergens staat, wat ook zichtbaar is? Waarom? We hebben de prijs gewonnen vanwege het oeuvre, of in ieder geval hetgeen wat wij de afgelopen jaren hebben gerealiseerd. En een belangrijk werk daarvan is de uitbreiding van het Singermuseum in Laren. Ja. Daarnaast een ander project wat genoemd was, is aan de Ringbaan West. De Vredeskerk die we getransformeerd hebben tot woningen. Mm-hmm. En nog een aantal andere projecten. Maar ik denk vooral de uitbreiding van het museum in Laren heeft denk ik wel mee. Daar ligt denk ik wel de nadruk op. Ja. Ik weet, dit programma dit druipt van de chauvinisme altijd. Ik was een paar weken geleden daar bij Singer en met een paar Amsterdamse vrienden. En ik zei, hey, dit is wel even in Tilburg bedacht dit. Hè? En toen keek ze me wat daas aan, want dat wisten ze niet. Wat vind jij nou het allermooiste, Thomas? Want jullie bedrijf, het bureau is al heel oud. Wat vind je nou echt, waar zijn jullie nou allemaal... Dan moet je niet zeggen, alles is mooi en alles is goed. Maar waar je echt gewoon zegt, dit is het mooiste wat we gemaakt hebben. Ons bureau bestaat 85 jaar en ik ben de derde generatie. Dus ja, we hebben wel heel wat geproduceerd. Maar ik denk het belangrijkste werk uit het oeuvre... Ik zou er 3 kunnen noemen, maar ik denk het eerste werk is heel belangrijk. Is het hoofdgebouw van de Universiteit van Tilburg. Mm-hmm. Mm-hmm. Dat is, mijn grootvader is dus net voor de oorlog begonnen als zoon van een aannemer. En na de oorlog, toen trok de bouw aan, kreeg je de wederopbouw en is hij veel woningen gemaakt. En uiteindelijk heel belangrijk in zijn carrière is die opdracht om een groot gebouw, een groot publiek gebouw te maken. En dat gebouw is nu 50 jaar oud en rijksmonument. En de dingen die hij daar heeft toegepast, die zijn nog steeds relevant en die gebruiken we nog steeds in ons werk. Dus de manier van werken die... Dus de uitvoering is wellicht weliswaar anders, maar de manier van werken is nog steeds toepasbaar op opgaves. Ja, want is er dan een Bedeau-signatuur als je zegt, mijn grootvader heeft... En we nemen daar nog steeds dingen van mee? Ja, dat is denk ik wel... In Tilburg denk ik dat het wel heel makkelijk aanwijsbaar is, de werken die van het bureau komen. Ja. Hoe herken ik die als ik rondloop? Vraagt Frederik van de Hall of Fame die hier ook aan tafel zit. Hoe herken ik die? Er zijn een aantal stijlkenmerken. Een van de bijzondere kenmerken is dat wij, dat mijn grootvader al de ramen, de kozijnen diep in de gevel plaatsen. Dat is een stijlkenmerk. Mm-hmm. Het gaat natuurlijk verder dan dat. Je hebt natuurlijk ook gewoon de manier van aanpak, maar... De positionering van ramen en bijvoorbeeld ook een lantaarn die mijn grootvader heeft ontworpen, mijn vader uiteindelijk gestileerd en wij in productie hebben gebracht, daar herken je ook vaak de woning aan. Ja, ja, ja.
Hey, gefeliciteerd, Thomas. Ja, ja, super gefeliciteerd. Ja, ja. Zeker. Wij gaan jou, hebben jullie nog een groot feest gehad? Of gaan jullie dat nog even doen? Allemaal het glas heffen en een beetje dronken worden? Of, Nou, dit was wel. Op donderdagochtend was het heel rustig op kantoor. we mochten met 5 man komen naar Rotterdam. Ja. En de rest, het rest van het team zat in de Korte Heuvel. En toen wij terugkwamen uit Rotterdam, hebben we aangehaakt. En hebben de collega's de laatste trein gemist en geslapen bij andere collega's. En we hebben het flink gevierd en de dag daarna op het bureau nog eens een glas bubbels met worstenbrood. Super. En, kijk. Ja, nee, de glimlach zit nog steeds op mijn gezicht. Hartstikke mooi. Hey, dankjewel dat je dit even wilde komen vertellen. En we gaan je binnenkort bellen om nog eens wat meer te vertellen over de geschiedenis van het bureau en dat wat het zo bijzonder maakt. Dankjewel, Thomas Bedeau. Bedankt. Ja, dankjewel. Jo, dag.